De politie heeft twee jongens van 15 en 16 opgepakt voor de gewelddadige overval op de Co-op in Ridderkerk. De winkelmanager raakte zwaar gewond en lag enkele dagen in coma. De jonge overvallers maken hoogstwaarschijnlijk deel uit van een grotere bende. Afgelopen dinsdag is een groep van 8 jongeren aangehouden die voor nogal wat overlast zorgden in Ridderkerk. Jonge jongens van 14 tot 17 jaar. En zij worden verantwoordelijk gehouden voor woninginbraken, straatroven, mishandelingen en bedreigingen. De gewelddadige overval leeft ontzettend in Ridderkerk. Veel mensen zijn er flink van geschrokken. Ja, ik kan die meneer ook die bedrijfsleider. Dus dan is het toch ook een ingrijpend iets. En je voelt je eigen niet meer veilig in de winkel. Ik vind het een beetje triest allemaal. Jammer dat het allemaal in deze tijd zo gaat. Er is geen respect meer en normen en waarden liggen gewoon ergens in de goot, denk ik. We zijn er erg van onder de indruk. Ja, het is een hele aardige man ook. Wat hem overkomen is. De winkeliersvereniging heeft maatregelen getroffen. Wij hebben sinds kort een veiligheidsapp samengesteld voor het Vlietplein, waarin wij allerlei onregelmatigheden aan elkaar delen. En als we verdachte personen of iets dergelijks zien, dat in ieder geval bekend wordt gemaakt.